Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. Ik ben weer terug. Afgelopen week heeft Murillo Nobrega mij vervangen en dat heeft hij uitstekend gedaan. Namens deze plaats nogmaals dank Murillo. We gaan verder met het belangrijkste nieuws van Curaçao. Op de eerste plaats 25 miljoen voor operaties buitenland. Uit de jaarcijfers van de Sociale Verzekeringsbank SVB blijkt dat in 2022 meer dan 25 miljoen gulden is betaald om patiënten vanuit Curaçao naar het buitenland te sturen om daar behandeld te worden. Het gaat vooral om mensen die naar Colombia gaan, maar de afgelopen jaren is het aantal mensen dat naar Nederland moet vertrekken voor operaties flink toegenomen. Dat heeft onder meer te maken met de controles die worden gehouden naar mensen, bijvoorbeeld bij borstkanker. Het aantal mensen dat naar het buitenland vertrekt is gedaald, maar de kosten zijn min of meer hetzelfde gebleven als in 2019. Ik vergelijk het met 2019, want dat was de periode voor COVID. Ten opzichte van dat jaar is het gedaald. In de afgelopen jaren, 2020, 2021, is het vanwege COVID veel minder geweest. Maar als je kijkt naar de lijn van voor COVID, dan wordt die doorgezet. Maar het gaat vooral om meer mensen naar Nederland en nog steeds om een aanzienlijk bedrag. Mega-jachthaven bij RIF in 2025. Dat heeft de minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, Charles Cooper, gezegd tegen de Extra. De plannen en de bouw voor een mega-jachthaven bij RIF gaan voorspoedig. Het is zeg maar, wij zien het vanuit het gebouw van de Extra voor de deur verrijzen. Er wordt al veel gebouwd en het wordt alleen nog maar mooier. Volgens Cooper is het belangrijk voor Curaçao dat we een dergelijke mega-jachthaven krijgen. De bouw is belangrijk, maar ook voor het toerisme en de komst van jachten naar Curaçao. Steeds vaker diefstal van bumpers. Het is een plaag aan het worden. Afgelopen weekend vond het weer meerdere keren plaats. Auto's die staan geparkeerd en waarom weten we niet, maar het gaat vaak om huurauto's. Die zijn het slachtoffer van bumperdieven. In relatief korte tijd weten mensen de bumpers weg te halen, te stelen en de auto zo achter te laten. Het gebeurt vaak in Otrabanda, zoals u ook op de beelden ziet. Het heeft deze weekend ook weer plaatsgevonden terwijl een auto geparkeerd stond op de parkeerplaats van een hotel. De politie controleert erop, maar er wordt vaak heel snel gehandeld. Man overlijdt tijdens werk. Een treurig ongeval afgelopen weekend waarbij een man die aan het werk was om het leven is gekomen. Een man is zondag aan het eind van de ochtend geëlektrocuteerd. De politie ontving even daarvoor een melding dat een man geen teken van leven meer zou vertonen. Het incident vond plaats aan de Comanchestraat. Bij aankomst van de hulpdiensten bleek al snel dat hulp niet meer mocht baten. Uit eerste resultaten komt naar voren dat de man aan het werk was met een compressor waarbij het volledig misging. De compressor zorgde voor elektrische schokken en dat zou uiteindelijk de doodsoorzaak zijn voor de werknemer. Studenten vertrekken naar Nederland. Elk jaar rond deze tijd zien we weer een groot aantal studenten naar Nederland vertrekken. Afgelopen zondag of afgelopen weekend vertrokken in totaal 146 studenten onder begeleiding van SSC naar Nederland. Aan boord was ook de minister van Onderwijs, Citré van Heidoren, en de directeur van SSC. Zij gaan mee met de studenten en ook overleg in Nederland voeren over de opvang van Curaçaose studenten. Ze worden steeds beter begeleid om te zorgen dat de studie ook daadwerkelijk succesvol verloopt. En natuurlijk met in het achterhoofd de gedachte dat ze uiteindelijk terugkeren naar Curaçao. Het merendeel blijft echter vaak in Nederland. 3 trucks gestolen bij Beauvrij. Het gaat om een goed voorbereide actie waarbij onbekenden hebben ingebroken bij Beauvrij Agencies. De sleutels van de vrachtwagens die daar opgestald stonden hebben gestolen en er met 3 trucks vandoor zijn gegaan. 2 trucks van het merk Mitsubishi, 1 van Ford. En de trucks zaten vol met spullen van Beauvrij. Dus het is een grote roof en de politie is naastig op zoek naar de daders en de trucks. Auto's in brand gevlogen. Afgelopen weekend vond er een heel bijzondere gebeurtenis plaats. Toen in Otrabanda 4 dicht op elkaar staande auto's in de brand vlogen. Het was in de tuin van iemand die auto's repareert. Wat zich precies heeft voorgedaan, dat wordt nog onderzocht. Maar het feit dat het om 2:30 's nachts plaatsvond
en dat het om meerdere auto's ging, wijst erop dat er een aanslag heeft plaatsgevonden, maar de politie wil er nog niks over zeggen. Dit was het belangrijkste nieuws. We gaan even over naar de reclame en dan zijn we zo terug met meer nieuws. Back to school com KFC, Pizza Hut e Subway. Bota imaginabu, 7 de Augustus, bota hanya llamada. Bota bisabu, kubota unjega na donan di back to school package, incluyendo un laptop, un wifi dongle di Digicel, ku un anya di data, boga tinha chance aqui. Compra na KFC e Pizza Hut pa 25 florin of mas, Of na Subway, pa 5 florin of mas, e llena bodatos nang patras di bobon e deposite de nos back to school raffle box. pa mas informação, Check nos website. Back to School, patrocina pa KFC, Pizza Hut. Subway. Itapirama. Dan gaan we verder met honkbalnieuws, want Pabau is de beste van Curaçao. Afgelopen weekend was de finale tussen het team Pabau tegen het team Pariba van Curaçao. Het gaat om honkbal, het gaat om de Junior League en daaruit bleek weer dat in Latijns-Amerika geen land zo goed is als Curaçao. En dat wordt al meer dan 20 jaar keer op keer bewezen. De twee Curaçaose teams stonden tegenover elkaar. Ze hadden afzonderlijk van Venezuela en Panama in de halve finales met allebei 13 punten gewonnen. Nou, uiteindelijk stonden de twee teams tegen Curaçao, maar Pabau was veel sterker. 12-2 werd het uiteindelijk. En in de strijd om de derde en vierde plaats won Panama. Die is de derde geworden. Venezuela is dus vierde geworden. Het team Pabau van Curaçao mag nu in Amerika meedoen aan de aan de World Series. En die vinden plaats van 13 tot 20 augustus in Michigan. De World Series voor de Junior League. Gefeliciteerd Pabau. En dan gaan we naar iets heel anders, want het team van Extra is in Nederland. U heeft het waarschijnlijk al gezien op onze sociale media. Aankomend weekend is het zomercarnaval, maar in die dagen daarvoor zijn onze extra mensen in Nederland aan het werk. Ze hebben daar Tony Castro aan het team toegevoegd. En ze hebben bijvoorbeeld afgelopen weekend zijn ze naar een interview gegaan met Hermanito. Ze hebben de studenten die uit Nederland die uit Curaçao zijn gekomen op Schiphol gesproken. Ze hebben allemaal zaken die ze de komende dagen gaan doen. En zaterdag natuurlijk het zomercarnaval. We spraken voor deze uitzending even met Tony Castro en Iva Coran, die namens Extra de interviews doen. Kijk naar het volgende interview. Voordat je me een vraag stelt, ik ben genieten van mijn collega's van Extra. Die zijn in Nederland voor de zomercarnaval. Riley, Iva, Russo. En mis Curaçao elke dag. Wij missen de collega's. Wij missen Iva, Rayleigh, Rousseño. Maar jullie maken hele mooie televisie. We doen het interview nu in het Nederlands. Iva, komt erbij. Alles goed met je? Ja hoor, alles goed. Prima hier. Het is stil op de redactie zonder jou. Ja, ik weet het. Maar ik ben zo terug. Goed zo, goed zo. Hoe Nee, gaat het? ik ben zo terug. Wat hebben jullie tot nu toe gedaan? Kijk, het mooiste was natuurlijk dat ze zijn goed aangekomen. Daarna gingen we naar die Tumba Historico in Rijswijk. Dat was gisteren. En vandaag is ongeveer onze tweede dag. We hebben vanmorgen de Bursalen een welkomst. Laten we zeggen, een welkom gegeven. Vooral die 40 studenten, Bursalen die naar Den Haag kwamen. En de plan is nu zometeen gaan we wat eten en zometeen willen we iets filmen van de Haagse markt. Maar het ding is, Oscar, en jij kent Nederland beter dan everybody natuurlijk. Kijk, op Curaçao kan je gemakkelijk in het openbaar filmen. Maar hier, je moet goed opletten. Want de markt filmen, je kan boze mensen krijgen in de zin van wat terwijl we gewoon een mooie reportage aan het maken zijn. We hebben een Mondi restaurant. Ja, morgen. Morgen op de planning staat. Een Mondi restaurant is een zeer gerenommeerde restaurant in de hotels van Correnden. Maar Correnden door Curaçaoenaars, dat gaan we zeker doen. We hebben een jump-in donderdag. Vrijdag waarschijnlijk, 2 jump-in waarschijnlijk. We hebben vrijdag waarschijnlijk de brassband contest. De brassband battle. Zaterdag natuurlijk zomercarnaval, de reden waarom het team van Extra hier is. En zondag zitten we te spelen, gaan we naar Kwaku of gaan we... Er is een honkbaltoernooi. Ja. Ergens in Rotterdam. Met alle banden. Met de hele band banden en Albaanse banden, de bekendste banden.
Buleria, Jans, Icons, Dus dat zou ook Tamboe ook. zien, dat zou Ja. leuk zijn om het te documenteren. En niet vergeten, echt een hartelijke kusje, een warmte brassa voor Glacial natuurlijk, om in het team te geloven en Ja. vertrouwen. En En Lovers. natuurlijk Lovers. Ja. Hey, Oscar. Hey, jullie zijn er nog een week en aanstaande zaterdag is het grote zomercarnaval. Dat is natuurlijk Ja, een van de dat is hoogtepunten. Dat kunnen we helemaal live zien via alle sociale media van Extra. Jullie doen verslag daarover. En hoe gaat het met de presentatie tussen Iva en Tony? Gaat alles goed? Het gaat perfect. Het is een balans. Een Geolie. balans. Soms moet ik, hey Tony. Dus het gaat helemaal goed. Blijf Team Extra in Nederland volgen, want dan ziet u veel interessante beelden, leuke video's en natuurlijk zomercarnaval. Voor de rest wilde ik nog vragen om iedereen die ons volgt via Facebook om daadwerkelijk ons te volgen. Voor iedereen die naar YouTube kijkt, ons te abonneren. Dat is belangrijk voor Extra Journaal en ook op die manier blijft u op de hoogte van de belangrijkste zaken. Dit was Extra Journaal. Morgen ben ik er weer. Ik hoop u dan weer te zien. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.